Ik ben Carolien Kopers, voorzitter van de VZ2 Helden van het Verzet. Ik heb dit voorzitterschap met heel veel plezier aanvaard. Niet alleen omwille van mijn interesse in geschiedenis, maar ook omwille van mijn antifascistische overtuiging. En omwille van het feit dat ik ook al wel gezien heb wat de initiatieven zijn die deze mooie VZ2 neemt. De VZ2 is misschien bij jullie wel bekend van de verzetscafés, waar lokale verzetsverhalen aan bod kunnen komen, maar ook van de voorleesmarathon in Breendonk bijvoorbeeld. Maar heel belangrijk ook van de workshops die we organiseren in scholen, omdat het belangrijk is dat jonge mensen weten wat het belang is van democratie en hoe democratie vandaag onder druk staat. Want misschien zien we dat niet meteen, maar ook in West-Europa, in België, moeten we zeer, zeer waakzaam zijn.